In het kader van het project Gebiedsuitbreiding Ooije-Wansum besteden we in deze uitzending van Venray van Toen aandacht aan de haven van Wansum. De historie van deze haven gaat eigenlijk terug tot 1924. Het laden en lossen van de schepen vond toen nog plaats bij Hoeve de Kooi aan de Maas. In 1932 werd er in het kader van werkverschaffing begonnen met het graven van een industriële haven in Wansum. 2 jaar later nam de Limburgse Land- en Tuinbouwbond, de LLTB, een kunstmest- en graanpakkenhuis in gebruik. En weer 2 jaar later werd de haven verder uitgebreid en gemoderniseerd. Kijkt u weer mee naar een mooi stukje historie, dit keer van de Wansumse haven. Wansum in 1937. Als we na een onrustig tochtje over de Maas de Wansumse haven naderen, zien we links boerderij Van de Staaij. Op de achtergrond de gebouwen van Landbouwbelang. Er is dan al veel bedrijvigheid. De eerste gebouwen in 1934 zijn uitgebreid met een grote graansilo en nieuwe laad- en losinstallatie. Hiermee is Wansum in 1937 het grootste bedrijf van Landbouwbelang in Limburg. Wanneer de deuren van de kunstmestloods opengaan, komt de Gijselseweg in zicht. Eén blik in de kunstmestloods leert ons dat het zakgoed destijds al netjes wordt gestapeld. In een later stadium worden ook losgestorte producten aangevoerd en verwerkt. Vanaf de nieuwe graansilo is er een mooi overzicht over de Molenbeek. In de haven liggen de schepen al te wachten om gelost te worden. Ondanks de nieuwe laad- en lostechniek wordt er in de ruimen van de schepen nog hard gewerkt om de zware zakken naar boven te kunnen halen. Voor Rinus Franke en Herman Beterams is het schijnbaar een kippentje wanneer ze de zoveelste lading aan de haak slaan. Directeur Piet van Els kijkt tevreden toe als de grote kraan weer 1000 kilo schoon aan de haak naar boven hijst. Ondanks alle drukte heeft Herman Beterams alles onder controle. Hoog boven in de kraan, die 45 ton per uur kan verwerken, heeft kraanmachinist Ton Siebers de regie over het lossen van de schepen en het laden van de vrachtwagens. Schijnbaar gaat het lossen niet vlug genoeg, want de stroppen worden steeds groter. Jan Vollenberg en Jan Jansen hebben er geen moeite mee om zelfs stroppen te maken van 2000 kilo.
Met zoveel zakken tegelijk hebben Rinus Franke en Tinus van de Ven de vrachtwagen zo vol. Ook toen al stond bij het landbouwbelang de kwaliteit hoog in het vaandel. De aangevoerde grondstoffen worden ter plaatse gecontroleerd en bemonsterd. Aan keurmeester Jean van Els is dat wel toevertrouwd. De monsters gaan in blikken wanneer ze zorgvuldig worden verzegeld met een koordje en kaarsenvet om vervolgens opgestuurd te worden naar het landbouwproefstation in Maastricht. Door de ingebruikname van de nieuwe zuiginstallatie is het voor de aanvoer van losse landbouwproducten een stuk gemakkelijker geworden. Ook de schippers zijn vaak niet te beroerd om een handje te helpen, want ook hier geldt het motto: tijd is geld. Door de nieuwe zuigtechniek kan men de scheepsruimtes met een capaciteit van 20 ton per uur leegzuigen en automatisch transporteren naar de nieuwe opslagsilo. Het hart van de silo is uitgerust met een modern schakelpaneel waar silobaas Jan Dede de scepter zwaait. Later zou hij nog opgevolgd worden door zoon Schraar. De belangrijkste producten die eind jaren 30 los worden aangevoerd zijn onder andere granen, kokos en appelschroot. Ook Jan Vollenberg weet hoe het schip gelost moet worden. Hij brengt alles in stelling om snel te kunnen beginnen met lossen. Niet alleen schepen, maar ook vrachtwagens brengen regelmatig diverse producten naar Wansum. Seer Tax en Jan Jansen staan al klaar om dit vrachtje te lossen. Dat gebeurt nog handmatig, want heftrucks kennen ze nog niet. Eventjes de lading controleren. Nou, het is goede haver, die kan rechtstreeks de voorraadbunker in. De aangevoerde producten worden hierna door een reinigingsmachine opgeschoond en afgewogen door een afzakbascule, die hier bediend wordt door Lei van Els. De arbeid is ook al een beetje geautomatiseerd in deze periode. Door middel van een automatische telling wordt alles netjes geregistreerd. Wanneer het systeem op volle toeren draait, hebben Herman Betrams en Ties van Els er handenvol aan om alles bij te houden. Zakken van 80 kilo is een kippetje voor deze mannen.
Op het kantoor van Landbouwbelang houdt directeur Piet van Els de zaken goed in de gaten. Ook de rechterhand van de directeur, Lei Bussenmakers, is op zijn hoede als er zich weer iemand meldt aan het loket. Geregeld. Jaap Peters en Jan Litjens kunnen weer aan de slag. Als de wagen vol is, kan ook deze bestelling weg. Oef, de kleppen gaan niet dicht. Een vloekje en rijden maar. Ook de mannen voor de toekomst komen regelmatig even polshoogte nemen. Inmiddels heeft de grijper zijn intrede gedaan in de Wansumse haven. En zo te zien is kraanmachinist Toon Siebers met zijn nieuw speeltje in zijn element. De zoveelste hap. Weer een flinke lading en zo loopt de kraan de hele dag op en neer. Na een dag van hard werken gaan de deuren van de opslagloodsen in Wansum dicht.